In juli vorig jaar bracht Cienzano een studie uit met betrekking tot de lichtduur en de mortaliteit ten gevolge van COVID-19 in verschillende ziekenhuizen. Er werden gemiddelden gepresenteerd, risicofactoren, een mooie studie waaruit onder andere bleek dat de meeste patiënten 8 dagen in het ziekenhuis verbleven en dat de kans op overlijden na ziekenhuisopname 21% was. De grootste risicofactor bleek leeftijd te zijn. Het lijkt dan ook niet meer dan logisch dat een Kamerlid, een volksvertegenwoordiger, graag meer inzicht wil krijgen in zo'n studie. Om te weten of er alleen persoonsgerelateerde risicofactoren waren of niet. Of de organisatie van een ziekenhuis misschien ook een rol kon spelen of de locatie. Had de epidemie op bepaalde plaatsen misschien extra hevig gewoed en wat was het gevolg daarvan voor de ziekenhuizen? Hadden bepaalde aanpakken meer succes dan andere? Om dat te kunnen inschatten, zijn er nu eenmaal meer details nodig. Er moet een beeld zijn over de spreiding van de gegevens. Hoe groot waren de verschillen tussen de ziekenhuizen? Dat zijn belangrijke cijfers, waar belangrijke informatie uit de pure valt. Het was, vond ik, mijn taak als parlementslid om die cijfers in de zomer van vorig jaar op te vragen. De vraag om details te krijgen per ziekenhuis stel ik sindsdien al bijna een jaar. Telkens opnieuw, dezelfde vragen. Telkens opnieuw wordt een antwoord geweigerd, zowel door de regering als door Cienzano. En ik was niet de enige die die cijfers belangrijk vond. Ook het Comité voor Bioethiek en bijvoorbeeld de Vereniging van Hoofdartsen van de Ziekenhuizen, die we in het kader van de bijzondere COVID-commissie hebben gehoord, vonden het belangrijk dat dergelijke cijfers openbaar worden gemaakt. Uiteraard sluit dit uitleg en duiding door Cienzano niet uit. Wel in tegendeel. Meneer de minister, deze cijfers zijn belangrijk. Ze kunnen ons veel leren. Het is onaanvaardbaar dat er bronnen van informatie zijn waar we geen beroep op doen. Het is een nieuwe infectie die in elk ziekenhuis met man en macht werd en wordt bestreden. De overheid is het aan de ziekenhuizen, aan de zorgverstrekkers verplicht om alles uit de kast te halen om hen bij te staan. Deze cijfers zijn belangrijk omdat er inderdaad verschillen naar boven zullen komen. Verschillen die onderzocht moeten worden. Dat mag geen taboe zijn. Het is hem niet te doen om ziekenhuizen of zorgverstrekkers met de vinger te wijzen. Iedereen, elke zorgverstrekker, heeft zijn uiterste best gedaan in deze pandemie. Daar twijfel ik niet aan. Ik denk dat daar niemand aan twijfelt. Het is dan ook niet aanvaardbaar dat ziekenhuizen niet werden geholpen door hen cijfers aan te reiken waarmee ze zich konden positioneren ten opzichte van collega's. Cijfers die hen zouden aansporen om te gaan zoeken naar verbetering of naar hulp als dat nodig zou blijken. Een andere beademingstechniek, een andere positionering van de patiënt, dosering van medicatie, supplementen, de organisatie van diensten. Maar nee, elk ziekenhuis moest het allemaal maar zelf uitvinden. Cienzano vindt het niet raadzaam om deze informatie te delen. Blijkbaar hebben zij de overtuiging dat zij dat zelf kunnen beslissen. Ze zouden hiervoor ook gesteund worden door uw overheidsdienst. Daarbij negeren ze dus het advies van de Commissie voor de Toegang tot Bestuursdocumenten dat we hebben geraadpleegd en dat aangeeft dat het van belang is dat er transparantie bestaat over deze gegevens. De argumenten van Cienzano om de cijfers te weigeren houden weinig steek. Ze vinden dat het te moeilijk is om de cijfers te interpreteren, dat de context nog ontbreekt. Ze zijn bang voor misbruik, paniek. Men veronderstelt zelfs dat een openbaarmaking van deze gegevens de ziekenhuizen zou beletten om nog correct te gaan rapporteren. Ik vind dat hele vreemde argumenten. Ik zou dan ook graag de eerder vermelde Commissie voor de Toegang tot en Hergebruik van Bestuursdocumenten hieromtrent willen citeren. Het feit dat Cienzano zelf in staat blijkt conclusies uit de betrokken gegevens te halen, verhindert niet dat ook andere personen deze conclusies kunnen trekken zonder dat er noodzakelijk sprake is van misvatting. Ik vind dat een schitterende formulering. Daar is geen speld tussen te krijgen. En verder, wat het openbaar belang van de openbaarheid betreft, dat moet worden afgewogen met de veiligheid van de bevolking, kan de commissie niet anders dan vaststellen dat er wel degelijk een zwaarwegend openbaar belang gediend is met de openbaarmaking. In tijden waarin de bevolking op ernstige wijze wordt getroffen door het COVID-19-virus, is het essentieel dat zij voldoende informatie krijgt. Meneer de minister, ik geloof wel dat we nog niet alles weten, dat er nog veel onderzoek nodig is om alles in zijn juiste verhouding en context te kunnen beoordelen. Maar het is
onaanvaardbaar dat het parlement nu, in dit stadium, na meer dan een jaar, nog steeds niet geïnformeerd werd over de verschillen tussen ziekenhuizen. Het is onaanvaardbaar dat een overheidsinstelling zoals Cienzano zich verheven waant boven de parlementaire controle, het maatschappelijke draagvlak en het in de grondwet verankerd fundamenteel recht van toegang tot bestuursdocumenten. Het is onaanvaardbaar dat Cienzano burgers en samenleving op deze manier minacht. Deze cijfers zijn belangrijk omdat het de opdracht is van de bijzondere COVID-commissie om de aanpak van deze crisis te onderzoeken, te bekijken wat misging, waar het beter moet. Dat is onze verantwoordelijkheid, meer zelfs, het is onze verdomde plicht. Wij moeten aanbevelingen schrijven, maar we krijgen geen inzicht in hoe de zaken gelopen zijn. Hoe kunnen we nu beoordelen of de diensten overal voldoende zijn uitgerust? Of de intensieve zorgen in bepaalde ziekenhuizen verder moeten worden ondersteund? Of de organisatie goed zat of dat dit beter kan? Deze cijfers zijn belangrijk voor het vertrouwen van de burger in de overheid en in de aanpak van de crisis. Meneer de minister, door cijfers niet te willen meedelen zoals Cienzano doet, creëer je pas wantrouwen. Cijfers kunnen perfect geduid worden en geïnterpreteerd. Men mag de burger niet voor dom verslijten. Dat is het recept om mensen te doen afhaken. Het recept voor complottheorieën ook. Deze cijfers zijn belangrijk omdat ze onderdeel zijn van een transparante, hedendaagse overheid. In Duitsland is het de rekenkamer die fraude bij ziekenhuizen op het spoor kwam. Hun Cienzano, het Robert Koch-instituut, had ook al melding gemaakt van vermoedens van fraude. Hoe groot is het contrast dan met dit land, waar zelfs op expliciete vraag van het parlement cijfers worden geweigerd, waar overheidsinstellingen beslissen welke gegevens gedeeld worden en welke niet. Deze cijfers zijn belangrijk omdat de vergoedingen van de ziekenhuizen erop gebaseerd zijn, meneer de minister. Ziekenhuizen worden vergoed per lichtdag van een COVID-patiënt op intensieve zorgen met beademing of ECMO. Wij moeten kunnen controleren of ons belastinggeld terecht en goed wordt besteed. Deze cijfers zijn belangrijk omdat het regeringsbeleid erop gebaseerd is, omdat onze samenleving erop moet kunnen vertrouwen dat die rapportering goed zit en dat alles in het werk wordt gesteld om de aanpak van deze crisis te optimaliseren. Die cijfers moeten gegarandeerd juist zijn en dat moet kunnen worden gecontroleerd door het parlement. Dat is gewoonweg de basis van de democratie. Het minste wat de overheid aan de bevolking is verschuldigd. Al maanden wordt van burgerzin verwacht. Worden er enorme inspanningen en aanpassingen gevraagd. Er worden offers gebracht op economisch en op sociaal vlak, waarvan de effecten nog heel lang zullen nazinderen. Maar met een overheid die diezelfde bevolking niet ernstig neemt, die denkt dat de bevolking of het parlement niet bekwaam zijn om cijfers in hun context te zien, is het een groot wonder dat er überhaupt nog sprake is van enige burgerzin. Meneer de minister, deze cijfers zijn belangrijk en ik denk dat u dat ook vindt. Bij de regeerverklaring had men alleszins de mond vol van nieuwe politieke cultuur en openheid. Mijn vragen aan u zijn dus heel eenvoudig. Heeft u de cijfers van de ziekenhuisopnames en overlijdens ten gevolge van COVID per ziekenhuis? Waarom mogen deze cijfers niet openbaar worden gemaakt? Heeft u daar opdracht toe gegeven? Wist u van de weigering van Cienzano? Wat zal u doen om de cijfers publiek te maken en wanneer zullen wij ze krijgen? Zal u voortaan de onder uw bevoegdheid resorterende diensten, waaronder met name Cienzano en het FAGG, tot maximale transparantie aanmanen? Zal u zich daarvoor garant stellen? En als laatste, zal u ervoor zorgen dat volksgezondheid eindelijk prioriteit krijgt op de oude politieke cultuur? Dank u. Het woord is aan.